De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. Lof zij u Christus. In die tijd kwam Petrus naar Jezus toe en sprak: Heer, als mijn broeder tegen mij misdoet, hoe dikwijls moet ik hem dan vergeven? Tot 7 maal toe? Jezus antwoordde hem: Nee, zeg ik u, niet tot 7 maal toe, maar tot 70 maal 7 maal. Daarom gelijkt het Rijk der Hemelen op een koning die rekening en verantwoording wilde vragen aan zijn dienaren. Toen hij hiermee begon, bracht men iemand bij hem die 10.000 talenten schuldig was. Daar hij niets had om te betalen, gaf de Heer het bevel hem te verkopen, met vrouw en kinderen en al wat hij bezat, om zo de schuld te vereffenen. Maar de dienaar wierp zich voor hem neer en smeekte: Heer, heb geduld met mij en ik zal u alles betalen. De Heer kreeg medelijden met die dienaar, liet hem gaan en schold hem de geleende som kwijt. Maar toen die dienaar buiten kwam, trof hij daar een andere dienaar, die hem 100 denariën schuldig was. Hij greep hem bij de keel en zei: Betaal wat je schuldig bent. De andere dienaar wierp zich voor hem neer, smeekte: Heb geduld met mij en ik zal u betalen. Maar hij weigerde. Hij liet hem zelfs in de gevangenis zetten, totdat hij zijn schuld betaald zou hebben. Toen nu de overige dienaars zagen wat er gebeurd was, waren zij diep verontwaardigd en gingen hun heer alles vertellen. Daarop liet de Heer de dienaar roepen en sprak: Jij lelijke knecht, heel die schuld heb ik je kwijtgescholden, omdat je mij erom gesmeekt hebt. Had jij dan ook geen medelijden moeten hebben met je mededienaar, zoals ik met jou medelijden heb gehad? En in toorn ontstoken leverde zijn Heer hem over aan de beulen, totdat hij zijn hele schuld betaald zou hebben. Zo zal ook mijn hemelse Vader met ieder van u handelen, die niet zijn broeder van harte vergiffenis schenkt. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, fijn dat u deze zondag weer naar ons kijkt. En dat evangelie wat u gehoord hebt, dat snijdt hout hoor. Dat is niet zomaar wat Jezus hier aan ons vertelt. Het verhaal is duidelijk. Heel duidelijk. Maar wat moeten wij daarmee? Hoe gaan wij daarmee om? Hoe kunnen wij dat verhaal laten leven in dat leven van ons? Ja, eigenlijk gaat dat heel gemakkelijk, omdat we tegenwoordig allemaal weten wat camera's zijn. Hier staan er ook voor mij opgesteld, en anders kon u mij niet zien op de tv. Maar als je weet dat heel je leven wordt opgenomen en dat er niets overgeslagen wordt, vooral waar mensen jou pijn doen. En ook natuurlijk waar wij mensen pijn doen. Dan wordt dat een heel ander verhaal, dat leven van ons. Dan gaan we opletten. Dan weten we dat we af en toe gas bij moeten geven, maar vaak ook gas terug moeten nemen. Want die hemelse Vader hier, die koning, die daar die rekenschap vraagt van die schuldenaren, ja, daar gebeurt wat en dan doet die ander datzelfde tegen die dienaar en dan wordt er niet meer gediscussieerd. De kaarten zijn geschud. Het is niet zo van maak het nu even goed met die dienaar van jou, dat hij weer blij door het leven kan en dat hij die schuld niet hoeft te betalen. Nee, die grapjas die wordt opgepakt en die wordt gewoon vastgezet. Als je zo'n Heer moet ontmoeten na dit leven, dan doe je er goed aan je daar goed op voor te bereiden. En Jezus die heeft dat geweten, hoe dat werkt. En daarom, goede vrienden,
hebben wij die kerk met haar sacramenten. Zodat je daar dadelijk niet staat als die dienaar die andere dienaar heeft verkocht en in de gevangenis heeft gezet. Daar is dus die kerk voor, om ons daarop voor te bereiden dat Jezus alles van ons afpakt. Wat wij anderen aangedaan hebben en daardoor ook onszelf, zodat wij inderdaad met een rust gemoed aan zijn hand door die sacramenten dat tijdige voor dat eeuwige kunnen verwisselen. Niet vergeten, dat hele leven dat wordt opgenomen. En dan weet je ook dat je nooit in paniek hoeft te raken als een mens je iets aandoet. Dat komt allemaal een keer boven water. En dan zal diegene daarover verantwoording mogen afleggen. Jezus bekrachtigt alleen al in het feit omdat we allemaal ook een engelbewaarder hebben. Waarom zou dat zijn? Als mens zijn wij zo belangrijk dat we allemaal een engel aan onze zijde hebben. Amen.